Oorzaak-gevolg. Hoe vind je in een stukje tekst of een paar zinnen de oorzaak en het gevolg? Nog een keer de uitleg. Een oorzaak komt altijd eerst en daarna komt het gevolg. Het regent is de oorzaak. Daarna word ik nat, dat is het gevolg. Ik zit verstopt is de oorzaak. Daarna, niemand vindt me, dat is het gevolg. Mijn sokken zijn heel vies, ze stinken. Ik doe ze in de wasmachine. Nu zijn mijn sokken mooi schoon en ruiken ze weer fris. De oorzaak, stinkende sokken. Het gevolg, ze zijn weer schoon, ze blinken. Lia en Sanne vechten om de beer. Ze willen allebei de beer hebben. Ze trekken hard aan de beer. Ze trekken zo hard aan de beer dat de poten van de beer eraf scheuren. De beer is nu kapot. Denk na, wat is de oorzaak en wat is het gevolg? De oorzaak en het gevolg. De oorzaak is dat zij allebei hard aan de beer trekken. Het gevolg is dat de beer nu kapot is. De kapotte beer is het gevolg. Ik heb het bord per ongeluk op het randje van de kast gezet. Het bord is daardoor van de kast gevallen. Nu is het bord gebroken. Wat is de oorzaak? En wat is het gevolg? De oorzaak: ik heb het bord op het randje van de kast gezet. Ik heb het bord niet goed stevig neergezet. Het gevolg: het bord valt van de kast en breekt. Het gebroken bord is het gevolg. Er is een ongeluk gebeurd met een olietanker. De olietanker is doormidden gebroken en de olie is de zee ingestroomd. Alle zeevogels in de buurt hebben nu olie aan hun veren en kunnen niet meer goed vliegen. Wat is de oorzaak en wat is het gevolg? Denk hier even over na. De olietanker, de boot met olie, is doormidden gebroken. Dat is de oorzaak. Het gevolg, wat is hierna gebeurd? De olie stroomt in zee. Het gevolg, de vogels hebben olie aan hun veren zitten. Een oorzaak vertelt waarom iets gebeurt. Het geeft de aanleiding of de start van iets. Het gevolg is wat daarna gebeurt. Het vervolg. Het vertelt hoe iets verder gaat. Ik val van mijn skateboard. Daardoor heb ik mijn arm gebroken. Ik val van het skateboard is de oorzaak. Wat is het gevolg? Wat is daarna gebeurt? Ik heb mijn arm gebroken. Het gevolg is dat ik mijn arm gebroken heb.